Opgeven is geen optie. Dat is het motto van Alpe d'Huez. Een fantastisch evenement waarbij deelnemers tot 6 keer toe de legendarische Alpe d'Huez beklimmen om geld op te halen in de strijd tegen kanker. De remmen zijn gecheckt en de ketting is gesmeerd. De remmen zijn gecheckt en de ketting is gesmeerd. We zijn er klaar voor, gaan er tegenaan. Samen zullen we die berg verslaan. Want de remmen zijn gecheckt en de ketting is gesmeerd. Het gat in mijn band heb ik net gerepareerd. Band heb ik net gerepareerd. Naar de top, beetje bij beetje hoger op. Naar de top, ik val nog liever om dan dat ik stop. Naar de top, afzien en zweten geeft niet op. Naar de top, ik val nog liever om dan dat ik stop. Bovenop de berg daar wacht een groot applaus. Fiets binnen Big Challenge. Big Challenge is gestart door Herman Houwelink en Hans Banken en dat zijn oud-collega's. En iedereen heeft ook zijn persoonlijke doel. Ja, precies. Nog liever om dan dat ik stond naar de top. Heb ik alleen de Alpe d'Huez gefietst. Dit jaar ben ik met het team, voornamelijk vrienden, die met mij meegaan. En wij fietsen voor mijn moeder, voornamelijk, die darmkanker heeft. En die aan het vechten is tegen deze ziekte, die ze waarschijnlijk niet gaat winnen. Maar de grootste overwinning heeft ze gedaan, want ze staat zo meteen voor ons boven op de berg, klaar. En dat is het allerbelangrijkste. Ik hoop hem 4 keer te beklimmen. Ja. De voorbereiding ligt er niet aan. Ik heb echt heel veel getraind. Dankzij mijn vrouw heb ik daar ook de ruimte voor gekregen. 132 uur getraind. 3500 kilometer. Maar ja, ik moet er nog wel op. Dus ik vrees het. Ik haat bergen. Maar ik ga het toch doen. En de reden waarom dat u het gaat doen? Ik wil met deze beproeving de grenzen van mezelf opzoeken. Omdat ik weet dat mijn vader dat ook heeft moeten doen. En dan zo wil ik hem gaan denken. Voor mijn dochter. De andere natuurlijk. We hebben nog een zwager in het midden en nog een broer. En ja. En het team is genoemd naar mijn kanje Zoe. Het mouvement is formidable. Donc continuez, travaillez bien. Pédalez beaucoup. Et puis on a la chance d'avoir notre ami Jop Zadeleuil qui est là, son docteur. C'est votre vedette, mais c'est aussi notre vedette. Et c'est un grand champion. Et je sais que vous aussi, vous avez autant de courage que lui. Bravo, bonne journée. Burgemeester wens jullie enorm veel succes op deze dag die vandaag zonnig wordt. Hij zegt, Alpe d'Huez is een fantastische beweging, ga zo door. Hij is heel trots op Joop die hier is. Hij zegt, het is jullie vedette, maar het is ook echt onze vedette. Dus in ieder geval van de burgemeester van Bordeaux, heel veel succes. En nu geef ik het woord aan Jean-Yves Noiré, dat is de burgemeester van het dorp waar jullie naartoe gaan, Alpe d'Huez. Belle montée, vous êtes magnifique et nous vous remercions vraiment de toutes vos participations à Alpe d'Huez et puis vive Alpe d'Huez 2014 et bonne journée à tous. Ook de burgemeester van Alpe d'Huez wenst jullie een geweldige dag. Hij vindt jullie formidabel.
En vooral de boodschap is: geniet ervan. En dan nog een woordje van het KWF. Ik wil jullie namens iedereen bij het KWF ongelooflijk bedanken voor wat hier gebeurt. En ik wil jullie heel veel plezier wensen de berg op. Maar vooral aan jullie organisatie en alle vrijwilligers namens heel KWF. Dank jullie wel. Ik moet even klaar voor. Met z'n allen tellen we terug, hè. We beginnen met 10, 9, 8, 7, 6. Mijn armen gaan omhoog.
willen graag met ons 18 mensen hier in Frankrijk. Natuurlijk niet alleen hier in Frankrijk, maar er zitten ook nog 16 radiogekken, om dat zo maar eens te noemen, in het mooie Nederland, in Solwijk, die allemaal klaar zitten om vanavond om 6 uur de zender weer over te nemen. Over te nemen om de Alpen de 6 nog tot een uur of 11 vanavond in ieder geval te brengen, zoals het zou moeten gebracht worden, zoals wij het proberen te doen natuurlijk. Wij als Radio de 6, wij proberen in ieder geval alles eraan te doen om het zo positief mogelijk in beeld te brengen, om zo goed mogelijk met luisteraars om vanuit hier, de luisteraars in Nederland, van ons de berichtgeving te laten horen. Zoals wij het denken te doen, zoals wij het willen doen, zoals wij het zouden eigenlijk met meer omroepen moeten doen. We zijn nu...